6, zo, 1, 4, 2, op, 1, 2, op, 1. 1, 1, u. Hey, opletten, concentratie. Je zou willen het echt nooit wat. Wie zal straks raar op Sjen als wij aan beroemd binnen? Hey. Hey. Hoe gaat het? Ja. Heid. Is Heid nou alweer mijn werk aan de gang? Heid zou toch het die rustig houden? Dit moet even aan. Ja, niks mat, het is maar werk. Het is altijd werk bij Heid. Dat valt toch wel een beetje aan, man. Ik bedoel, ik heb nog een keer verplichtingen in het leven. Ik kan toch net samen zeggen dat ik maar mijn werk ophoud en al die leuke dingen dwangen. Dat kan toch niet? Heid weet net eens wat oren dingen binnen. Zo'n mende net meer is, docht Heid hielendal niks leuks meer. Ik ben er ek nog. Heid moet er wat meer van meidje. Een keer eten zien of zo. Of ergens heen gaan of de boel opknappen. Denise, wees nou alsjeblieft nou net zo wil, alsjeblieft. Leef je nou even gebeuren, dat komt wel goed. Het wordt als salangsa. Heid moet er wat meer van meidje. Aanstaan is het te let. Je dat kent toch? Met wie ik het zomaar deed? Nee! Oh, nee. Kom, ik breng jou waarom naar Denise thuis. Mijn dochter had hem met nodig. Het is hier om zijn mooi. En daar steek in mem. آن کس که از او چرخ و هوا Moest je in het blauwe? رقص کنند جانها ز خوشی بی سر و پا رقص کنند در گوش تو گویم که کجا رقص کنند هر ذره که در هوا در هامون است نیکو نگرش که همچو ما